Nou, dit is een van de ruimtes die wij broeken. Nou ja, hij is roemzat. Er zit een roemendouche in, er zit een toilet in, ruimte om te klaaien. Zelfs een gezin met een paar ben, die kun je prima gebruik van maken. Het is een sympathiek gebaar van voetbalclub FC Burgum. Meesken liet haar een energierekken net meer betalen kunnen, maar je bij de club vergees douchen. Het initiatief is nog maar krek lanceren. Doch stie de eerste broeker deze week al verder door. Van de week waren we eigenlijk een beetje inhellen door de realiteit, zeg maar zeggen. En toen kwam er inderdaad iemand die wil graag douchen. Die had ik een broek maken van de douche. Wils dat wij zelf nog net helemaal het proces in kleren. Maar dat hebben we inmiddels wel. En wij binnen in ieder geval van na een week hebben we er volledig klaar voor. Nevens de voorzitter had de club al een heel soort positieve reacties gekregen. De meeste verenigingen wrakselen juist zelfs met de hoge energieprijzen. Maar daar hadden ze in Burgum geen last van. Dat het een bijna energie-neutraal gebouw is. Gasloos, werd het water op die manier ook nog eens een keer circuleert. Dat wil zeggen dat wat we broeken, dat wordt weer filteren en dat wordt weer opnieuw broekt. Ja, wat wordt er hier sinds maar nog een yield vregen om dit te doen? Nou, dat is te verwaarlozen. En als het yield kost, dan doen wij dat als club heel graag. Op Tiesdie en Tongersdie tussen Zoon en Jochen binnen de douches in de Nije Westermar in Burgum beschikbaar.